We nemen de sport terug op de manjes door we altijd met Roelof de Vries. Ja. Roelof, nogmaals welkom. Laten we het aanzetten met betellen voetbal. Sportcup Heerenveen. Ze wonen vrij eenvoudig met 2-0 van Willem II. Ja. Maar het is wel een hele belangrijke oefening, vooral in de strijd om plak 8. Ja, ze wil alles ik maar zijn. Daar was de wedstrijd ik zien. Het wie net om te gluren, net om erheen te komen. Wie wil we echt heel erg min om naar te zien. Maar dat is op dit moment het enige wat telt bij de ploeg. Maar ik bij trainer Streppel, die zegt gewoon simpel bij. Het enige wat op dit stuit telt is winnen en het 3 punten. Nou, we hebben gewonnen en voetbal is geen jurysport. En wij willen graag met goed voetbal. En wij willen graag dominant zijn. Dat zijn we wel geweest tegen Roda en tegen Excelsior. En dat waren vandaag wat minder. Maar vandaag hebben we 3 punten. Ja, dit is puur om de punten, maar mooi, dat komen we niet. Kijk, dat is niet nice. Krijgt het stadion net vol. Nee, maar snap ik wel dat ze hiervoor gingen. Want ze staan nou jochende, maar eigenlijk zeer waarschijnlijk bij de eerste 8 eindig van de play-offs. Dus die punten zijn nou heel erg belangrijk. Maar ik vind dat het voetbal in het algemeen, en dat Heerenveen dat ik al maar, dat wel een beetje, ze staan er gewoon een probleem krijgt. Meesten associëren haar net meer met dit team. Ze vinden ze maar waarom dan net? Nou, zo'n Streppel zit denk ik 4 bij de meeste fouten, maar de ploeg gaan ze ik wat minder. En ze fluit ze dan omdat Reza gaan en dat het veel al gaat. En ze klappen omdat Henk Veerman het veel in komt. Ja, dat vinden ze mooi. Dan gebeurt er wat. Maar waarom vinden ze dat nou mooi? Ik bedoel, jarenlang hebben ze eigenlijk de handen stikken klapt voor een Marcel Sijp. Ja, omdat dat met bikkels, de jongens die een beetje normaal doen, een beetje gewoon doen, ze komen zich oren in de passen. Deze jongens nou toch net normaal bij Heerenveen? Nou, dat denk ik wel, dat is wel de orenuurste van zelfs. Maar dat ben ik gewoon bij van toch maar gewoon. Toch maar dat mensen er wat meer mee hebben. Ja. Dat has ze op dit moment net. Of is het net gewoon dat het spul wat Heerenveen nou spelen, dat spreekt de mensen net om? Ik ben wel een stuk of 10 tot 20-tal factoren die je nemen kunnen waarom het stadion net vol zit. En op dit stadion wat minder attractieve voetbal speelt hij natuurlijk wel weer een rol bij. Ja. En op korte termijn verwacht het nog duidelijk hier hoe de takkomst van Jurgen Streppel? Ik ben wel een beetje ontgissen dan, maar ik verwacht het wel op korte termijn. Misschien wel deze week dat Heerenveen wel maar wat nice naar boeten komt toe Streppel. Zeker weten dat we dat net. Liet Heerenveen net echt wat uit. Maar ze binnen eerst importeren hoe het contract van Gerry Hamstra. Nou, dat ziet er wel goed uit. En daarna zullen het contract van trainer Jurgen Streppel. Die wil in de zowel interesse wijzen van Vitesse. En hij zei zelf wel van alles wat ik tegen hoe SIS wil wel een beetje op zijn context lusten. Dus dat let ik maar net van. Ik maar gewoon helemaal niks zo zitten. Dus dat was uit er niks hoor. Goed zo. Ik dacht dat die Sloetski trouwens de topkandidaat hier bij Vitesse. Dat is ik. Ja.